actief volgens een bepaald criteria. Nou, vervolgens wordt in beperkte mate die stof in getest in proefdieren, waarbij weer wordt gekeken, is die stof actief in een diermodel wat de ziekte weergeeft. En daarbij wordt gekeken, heeft de stof veilig. Nou, als dat niet het geval is, prima, dat is door. Dan gaat vervolgens naar een gezond mens, wat vrijwilligers zijn, wat in de zogenaamde fase 1-studie wordt getest of de stof veilig is. En als dat vervolgens onder strikte criteria goed is, dan wordt allereerst naar een patiënt gegaan. Dan wordt getest, werkt de stof en is de stof veilig. Als dat namelijk het geval is, dan heb je dus bewezen dat het concept wat je zoveel jaar geleden in het laboratorium hebt gedacht, werkt in de patiënt. Dat vaak zit er 9 jaar, dus dat is goed gerealiseerd. Nou, als dat soort klinisch bewijs is gekregen, dan wordt vervolgens met veel meer testen op schaal van productie, marketing wordt een stof op de markt gebracht. Nou, dat is zo makkelijk in een schema uit te leggen, maar dat is een heel groot en langdurig proces. Het hele proces duurt van 12 tot 14 jaar. En ik ben 10 jaar geleden beoordeeld begonnen, dat was het ook zo. Dus het wordt niet echt snel. Het wordt wel heel duurder. Tegenwoordig kost het ongeveer zo'n 1,7 miljard dollar om een medicijn te maken. De grootste kosten van de medicijnontwikkeling liggen in de laatste fase van het onderzoek. Wanneer je naar patiënten gaat en wanneer je de grote productie opschaalt. Nou, 1,7 miljard, dat is natuurlijk een heel groot bedrag om uit te leggen. Dus toen ik college gaf als student begon 10 jaar geleden, leg ik uit, nou, daar kun je dus 2 primary cruise schepen van kopen, wat een gigantisch iets is. En voor dat prijs heb je een filtertje op een tafel. En nogmaals, de kosten zijn enorm omhoog gegaan. Dus 10 jaar geleden kostte het maar 1 cruise schip om zo'n medicijn te ontwikkelen. Dus er is iets veranderd in de afgelopen 10 jaar. Nou, wat is er nu veranderd? En dat is dus onderliggend aan het gebeuren wat in ons is gebeurd. Dit is ook een heel erg inefficiënt proces. Bij elk van deze stadia die ik net doorlopen, kan een medicijn niet lukken. Bijvoorbeeld, je bestudeert een ziekte en je kunt niet erachter komen hoe het mechanisme werkt. Of je kunt niet zo'n sleutelstap identificeren waarmee je stof kunt remmen of activeren.